Lossen, mitten en teren. Het komt krekjoen in Bient. Want Martin Sale Brouwer uit Ljouwert is zo mogelijk de beste origami-kunstner van de wereld. Zelfs in Japan brekken ze haar de vingers oer zien ontwerpen. En mijn oorgast is ek van het maatwerk, oud-functionist-directeur Henk Dillerop. Die leult in een humanere en lossere aanpak van criminelen. En dat left zo hij ze helemaal niet meer opsluiten. Dat is pittig. Koejoen, dit is Bient. Op de dag dat BSB Staalbouw uit Burgum het flikte voor het eigen van de hele natie. Want de Nierlien gaat gruwelijk mis in Alphen aan de Rijn. Kranen verliezen de macht oer een bregen die het op Huizendel klapt. Woender boppe woender vallen er geen deden. Joet wie de herkansing en dat vroen zonder problemen. Ja, slagen dus. Maar hiermee is de spanning nog net helemaal eraf voor het Burgumse bedrijf. Want morgen wacht het nog zo'nzelfde soort put. En dan in Frencher. Verslagjouwer Afgeboven, die is daar voor u. Ja, daar heeft ik een brei gepleest. Steen ze daar ook samen uit zwit in de handen afke? Nou, dat zal ik dadelijk even vragen. Die timing is perfect, Roelof. Want zorg eens achter me, de bregen die komt erom. En dat we eigenlijk pas van wat later verwachten. Maar goed, eerst even waarom. Ik sta hier in Frencher, waar maand te maand hier betiert de nieuwe bregen, de Oosterpoortbregen, het delzet wordt eigenlijk. Nou, de zus die misschien al krijgt even wat grieze vlakken. Er zit al een peel in het water, daar moet erop komen. De breg is in aantocht en ik ren even naar de projectleider. Die vindt het berenspannend. Helemaal naar Joert natuurlijk, naar Alphen. Die hoort de boel nauwlettend in de gaten. Ik zal hem even opzoeken. Just dat er een hele grote kraan hier delzet is. Die is speciaal hier naar te hellen. Want het wie echt nedig. Dat kon ze net met een lietsere kraan. Ik ren even zeggen. Goeiedag, Hendrik van Klaarbergen. Ja. Nou, een mooi moment, of net? Ja, dit is fantastisch. Je had het perfecte moment gekozen. Ja. Wie het expand nou, Joert in Alphen, ek die bregen. Hast de collega's in de gaten houden? Ik ga inderdaad even bij de collega's informeerd hoe het is in Alphen. En dat is al super volgens plan veranderd. Ja. Had je nou het idee dat zo'n dat ongemak in Alphen er meer op je let wordt? Nou, er wordt altijd wel een prot op ons let. Maar ja, nou wel even extra natuurlijk. In Alphen aan de Rijn zeker. En dan willen mensen al wel weten hoe het nou gaat. Dus, maar het is al prima veranderd. Dus we zijn tieren wies, heel tevreden. Ja. En nou maakt hij hem nog even aan de bak. Hoe gaat het hier? Ja, het gaat hier hartstikke goed. Ja. We hebben prima volgens planning. En, nou, je kan wel zien, de bregen we krijgt invaart. En ja, dat gaat hartstikke goed. En morgen dan gaan we hijsen. Wat wie hier nou de grootste uitdaging? De grootste uitdaging hier, dat we om in een beperkte ruimte die we hier hebben, toch een grote kraan opstellen te kunnen die die bregen tillen kan. Want die bregen die weegt al een goede 90 ton. En het is helemaal liets, want we zijn hier eigenlijk in de binnenstad van Frenchiet. Het is hier al je liets, dus we moesten een grote kraan uitzoeken die weinig belasting op een groen joeg. Ja, nou groot is er zeker. Ik word hier boven nu zo honloos. Dus zei al, het is eigenlijk best hier goed gaan. Want de bregen er al die we eigenlijk later verwachten. Je rennen wat voor op plan. Betekent dat het morgen een fluitje van een cent wordt? Nou, dat beloof ik nog net. Maar we doen het uiterste best. En de tarierings die gaan heel goed best. Dus we verwachten geen enkel probleem. En als het dan klaar is, een pilsje? Ja, waar weer? Een goed idee. Misschien doen we dat. Die zeker. Ja. Nou ja, Roelof, het is, de sfeer is hier eigenlijk heel goed. Ik ben hier al een tijdje en de meewerkers hier zijn heel relaxed en blij dat ze eindelijk na tijden op het kantoor met tekeningen hier wezen mij om die bregen hier daadwerkelijk deel te zetten. Morgen zal dat gebeuren en daar ben we natuurlijk ook weer bij. Ja, hartstikke mooi. Nou, en lid zo'n beetje voorzichtig wezen, maar het prachtige historische centrum van Frenchen. Net de volle onkomen en omdondering, toch? Ja, aanstaan dan hebben wij hier ook nog een aflevering van uw soap. Zeker een soap en dat gaat over het boerinnenkoor van Grutte Pier. Ja, boeven en criminelen. Ze lieten Henk Dillerop uit Ljouwert net los. In de blokjes Sparta vertelt hij mondjoen hoe het leven achter de tralies en hoe dat er uitziet. Want sectie niet lang werkte hij als directeur bij Verskate Functionisten, waaronder ook de Marwij in Ljouwert. En dat wilst ja, je eigenlijk helemaal net leeuwen in het opsluiten van criminelen. Dat is toch wel opmerkelijk dat je dat zo lang volhouden dan. Ja, en vooral als je die als one-liner gebruikt. Niet geloven in het opsluiten van criminelen, dan is het helemaal opmerkelijk. Maar dat vraagt natuurlijk om enige nuance. Wat ik eigenlijk mijn boodschap is, dat als je die mensen alleen maar opsluit,
dan gebeuren er geen goede dingen. Je zult voortdurend vanuit het gevangeniswezen prikkels moeten geven, activiteiten ontplooien, zodat de mensen ook weer een positief zelfbeeld krijgen, weer weten wat verantwoordelijkheid is en dat ze hun leven op een andere manier gaan inrichten dan met criminaliteit. Ja. Maar het is dus niet zo dat ik zeg, niet aanhouden en niet opsluiten. Snap ik. Maar je bent wel een stuk humaner als wat het beeld vaak is van directeuren. Ik weet net of dat komt uit die Amerikaanse films, hè, die we dan zeggen dat het van die echte strenge man binnen. Maar kun je jezelf schreeuwen dat je eigenlijk wel een menselijke directeur wienen, want je bent ook krek en jelly stop ophouden? Ja. Nou ja, misschien is dat wel een goede typering, maar het onderscheid zit er vooral ook heel erg in dat ik graag wil dat er voortdurend aandacht is voor het positieve in de mens. Hè? Want in een gevangenis, en vooral in een gevangenis, ligt het heel erg voor de hand om het over de slechte dingen te hebben van de mens. Daar kun je het over hebben, dit doe je niet goed, dat kan allemaal veel beter en dat mag niet. Maar je kunt je focus ook voortdurend hebben over de positieve dingen. Dat kunnen hele kleine dingetjes zijn hoor, van goh, wat fijn dat je nog goed contact hebt met het thuisfront. Mooi dat je schoenen zo gepoetst zijn, dat je cel keurig is opgeruimd. En zo zijn er talloze. Wat levert dat dan op, als je dat zegt? Want dat zou wel eens zin een gedetineerde zijn? Nou, dagelijks gelukkig. En wat gebeurde er dan, als je dat ja, dan zie je weer mensen dan van, ik kan wel dingen. Er ontstaan weer wat ik altijd noem positieve ankers, waar ze ook weer op terug kunnen vallen als het even wat slechter gaat in het leven. Dus voortdurende aandacht voor het positieve wat er wel is, in plaats van, dat heeft hij verkeerd gedaan, dat heeft hij verkeerd gedaan. Ja. Dus daar zit het menselijke denk ik ook in. Ja, en hoe extreem je eigenlijk daarover denken, dat zou wel, of in ieder geval de blik wel uit je laatste klus in Herengevaart. De hele afdeling oprichten werd eigenlijk helemaal geen personeel is. Hè? De gevangenen binnen de baas. Ja. Hoe kom je op zo'n idee? Ja, nou, de gevangenen zijn niet de baas. Nou ja, maar ze mogen zelf een heel stuk bepalen. Nee, ze mogen heel veel. Nou ja, kijk, het idee komt absoluut niet voort uit bezuinigingen, want die personeelsleden die hebben we allemaal hard nodig om op een goede manier te begeleiden. Het komt voort uit de volle overtuiging dat ook die mensen die daar gedetineerd zitten, dat zijn volwassen mannen. Die hebben in het leven dingen georganiseerd die jij en ik wellicht niet kunnen. Een hele serie bankovervallen bijvoorbeeld, of geweldige drugstransporten uit Zuid-Amerika. En ik vind het eigenlijk te bizar voor woorden dat als je dan gedetineerd raakt, dat je voor een rol wc-papier een bewaarder moet vragen van bewaarder, mag ik een rolletje wc-papier als volwassen man. Dus het komt echt voort uit mijn geloof in zelfredzaamheid. Ja. Die mensen. Nou ja, ook dat nog, Marten. Maar ik heb er echt het vertrouwen in dat die mannen dat gewoon zelf kunnen organiseren. Ja, als je bankovervallen kinderen, dan is dan ook wel een roltje huispapier. Zonder dat de veiligheid in het geding komt. Ja. Dus het zit ook weer in hele simpele dingen. Dat waar je als gedetineerde normaal gesproken een afspraak bij de medische dienst bijvoorbeeld, of bij de dominee, of waar dan ook, moet inplannen via een personeelslid, kun je heel simpel organiseren dat er een interne telefoonlijn komt en dat die gedetineerde gewoon intern naar zo'n afdeling kan bellen en gewoon zelf zijn afspraak in kan plannen. Ja. Nou, dus ook en zelf koken, zelfvoorzienend. We hadden in Herengewaard een prachtige kas, daar worden groenten verbouwd. Nou ja, zo voorzie je ook in je eigen maaltijd. En alles wat te veel werd geschonken aan de voedselbank. Dus dan doe je ook nog het klinkt al hier prachtig, hè? Maar dan ben ik beetje die zegt. Ja, hallo, ze hebben hier een formulier, ze hebben hier een heel soort pinedien. Dit klinkt vol als een hotel. Wat zei je er dan nog? Ja, nou het grote verschil met een hotel is op zijn minst dat er aan de binnenkant van de deur geen kruk zit. Dus dat maakt het toch wel heel erg anders. Ook op die afdeling waar geen personeel werkzaam was. En die er natuurlijk wel met enige regelmaat kwam. Want de mentorgesprekken en de begeleidingsgesprekken, die gingen allemaal gewoon door. Uiteraard zou ik zeggen. Maar het is dus geen hotel. Want je kunt niet zeggen vrijdagmiddag, ik ga daar en daar even naar mijn vrijdagmiddagborrel toe. Want dan gaat de deur gewoon dicht en zit je alleen op cel. Ja, nou ja, dit is... Zou we er vaak sprutsen. Die mensen hebben zelfs ik nooit in de feestjes zitten. Een oppunt, weet je ook, jezelf sterk van maken, is om hoen in de gevangenis te krijgen. We kunnen even filmpjes zien uit Amerika wat ze daarmee doen. Maar hoe? Okay. He came to a place that he finna be put to death. And I came from a place that was on the bad side. If Fred can have an opportunity to go to a good home and he can change an environment that we in, that made me want to change the environment that I'm in. The program has changed me. It has showed me responsibility and taught me how to have patience. Ja, dit doen ze dan in Amerika. Hier dus ook? Ja, er is een stichting van Betty en Marlies, dat heet Dutch Cell Dogs. En wat we in het Noord-Hollandse deden, waren dat er in het grote asiel van Amsterdam
honden werden geselecteerd die veelal mishandeld waren door hun baas. En die werden gekoppeld aan een gedetineerde in Heerhugowaard. En die doorliepen dan een trainingsprogramma van 8 weken, 2 keer per week. En met het uiteindelijke resultaat dat uit mijn hoofd 96 of 97% van de opgeleide honden herplaatst werden bij gewone gezinnen. Ja. Nou, Dat dat is is prachtig, mooi, maar prachtig voor die honden, ja, maar voor die ik zou gedetineerden. Want dat was natuurlijk een ander groot belang. Dat die gedetineerden leren dat er gewoon discipline is. Dat ze gewoon om 8:30 op de luchtplaats klaar moeten staan. Dat ze niet in hun bed kunnen blijven liggen. En dat ze ook weer een positief zelfbeeld krijgen. Hè. Na afloop kregen ze keurig een certificaat. Er werd een foto gemaakt. Maar kun je een voorbeeld, Jan, van een jongen, van een persoon die je er even uit loeken en zei, ja, die is verhoren, terug het hondje? Ja, die kan ik wel. In de zin van iemand die zijn hele dag- en nachtritme bijvoorbeeld helemaal in de war was. Altijd lang op bed blijven willen. Niet aan activiteiten mee willen doen. Maar die toch getriggerd werd door de mogelijkheid. Omdat hij ooit als jongetje bij zijn ouders thuis ook een hondje had gehad. Maar toen jaren niet meer. Van goh, ik kan met een hond aan de slag. En dat was niet de meest makkelijke hond ook. Maar hij zag toch kans om na een aantal weken daar gewoon weer een goede getrainde hond van te maken. En hij was er iedere keer. Hij is zelfs gestopt met blowen in het belang daarvan. Want als je toch betrapt werd op het gebruik van softdrugs, liep je kans dat je uit het trainingsprogramma werd gezet. Dus die is gewoon hartstikke trots. Ja. En wat betekent dat voor jou, had je dan zo'n jonge jongen die Ja, ik blijf dat noemen de positieve ankers. Want naast de hondentraining hadden die mannen of de jongens, die hadden ook keurig het certificaat op cel of de foto van de hond op cel. En als het dan even weer wat slechter ging met hun, want er is natuurlijk altijd sprake van terugval, dan geeft het kans aan de medewerkers en ook aan mij om even weer terug te gaan in de herinnering van, weet je nog, toen je met de honden aan de slag was. En wat je toen deed en wat je toen wel kon en wat wel goed ging. Ja. Dus dan kun je weer aanhaken op die positieve dingen. Ja. Maar nou is er ook een soort van wijze gaande dat ze meer gevangenen in een gevangenis zetten, wel 1000 of zo per keer. Wat vind je daarvan dan? Ja, dat vind ik wel een spannende ontwikkeling. Ik trek wel eens de parallel met die hele grote scholengemeenschappen die we nu die we hebben gehad. Volgens mij is er ook weer een tegenbeweging. En inderdaad in Zaanstad, Zaandam, komt een hele grote gevangenis met 900 of 1000 gedetineerden. Ja, het is maar de vraag als je daar de menselijke maat weet vast te houden. En dat baat mij wel een beetje zo. Nou ja, dat krijg je natuurlijk. Dat het te veel nummers worden. En terwijl je in die relatief wat kleinere gevangenissen toch iedere dag gewoon kans ziet om rechtstreeks contact te hebben met elkaar. En we hebben nou als meerskip het meeste hoor. De mensen die het in de fabriek komen of die het maar die hoentjes onderin binnen? Nou, ik denk uiteindelijk de gedetineerden die met de honden aan de slag zijn en met de andere maar zaken. Dan snap ik net waarom, als je dat dogge, en dat kind aan de ene kant van Nederland kind dat wel. En aan de andere kant van Nederland zetten ze mega. Ja, natuurlijk is dat ook een efficiëntieslag. Hè? Je hebt, als je daar heel veel gedetineerden bij elkaar hebt, heb je natuurlijk veel minder transportbewegingen. Bedenk maar dat je iedere dag uit die gevangenis allerlei transporten hebt. Naar de rechtbank toe, naar het politiebureau toe, van een huis van bewaring naar een gevangenis toe. Dus die bewegingen die zijn veel minder, dus dat is efficiënter. En je kunt het natuurlijk ook wat efficiënter inrichten, vooral met heel veel high-tech tegenwoordig. Dat kan. Nou, jij hebt in ieder geval jouw ervaringen bundelen in een gedichtenbundel. En moest je erover vertellen in de blokjes Sport. Hoe laat begint het? Het begint om 9:00. De toegang is gratis. En je mag ook gratis weer weg. Oké, dat is mooi. Of zet er net de kaai... nee, daarom niet. Net de doorticht. Oké, prima. Hartstikke bedankt. Oké. Ja, we zullen verder naar het Boerinnenkoor. En je krijgt aan tafel, er zit je familie van Grutte Pier aan tafel. Dus daar is nog wel even nog, hè. Ja, de actie met Malkrieder Dirk Kupers om meer koorleden te krijgen voor het Grutte Pier Boerinnenkoor. Het maar een handjevol naaien opsmieten en dat is 4 te min. Verleden week hadden we in ieder geval 2 vrouwen die heel iepenhettig wie in de oerharen huishouding. En die het zwaren dat alles bij elkaar kwam in die familie. Nou, in deze aflevering van Nieuwsrieren vertelt Didi haar verhaal. Er is net één manier. En vanuit je hart, als je iets vanuit je hart doet, ik denk dat het dan goed is. Maar is het net een plaatje, die twee? Dat is Lina Watti en dat is Jocko Jan-Peter. En de jongste is een Ronald. 2 uit Indonesië en 1 uit Haiti. Ja, mooi hè?
Is net een prachtig? Nog. Dat is het mooie, vind ik wel, van bijen. Het bijleren, het onbevangene wat we hier... En het leren dat de wereld ik wel eens oorswijzen kan dan dat wij tochten. Maar het is net altijd voor de wingang. En dan mag je wel op een gegeven moment denken van... ik heb een schofje gehad in de puberteit dat ik dreigde oorspannen te rijden. En toen hebben wij het zien elkaar zijn tinkeren. Wij moeten eerst doorleven. Dus wij moeten mezelf denken, maar als we dat net doen, kunnen we ze niet meer helpen. Zo'n mooi jong wie we toen nog. Dan wil je grutter en dan denk je, ja, maar waarom? Wie ik net goed genoeg? Ik wil mijn mem zijn, ik wil mijn heid zijn. Heb ik dit van mijn heid of mem? Want dat konden ze bij u net vinden. Ze hebben bezocht om ze te vinden. En dat is net lukt. En dat is zeer. Maar, nou, vooral uw dochter heel duidelijk, die had ik mij de taal leert en die had brieven schreeuwen, die had verschrikkelijk haar best dingen. Is letter nog een keer met haar man erin geweest. Maar die zei van, ik wil mijn mem net voor een tweede keer ongelukkig meidje. Want die is natuurlijk, een baan loslaten en een baby, dat doe je net voor niks. Dat doet zeer. En misschien heeft ze wel een nieuwe relatie en het nooit verteld. Dat wil ik net stikken, meidje. Ik heb mijn best gedaan om te zieken. Ik heb een brief schreeuwen, heel anoniem naar mijn mem. Dus die heeft echt heel goed haar best gedaan. Maar het is het contact internet komen. En ze zei dat ze gelukkig binnen. Dus dat shop ik wel. Dat shop ik wel. Ja. Maar er is altijd nog dat stukje dat ik denk, hoe jongens, dat soort een cadeautje wezen als je hem nog een keer, ik dat biologische stukje puzzel er nog bij kregen. Maar dat hoed ik net, hè. Dat is on hun. Dat is net om mij. En ik moet als mem een stapje te bek doen. Nou, en dat vind ik heel moeilijk. Ja, de grootste origami-masters in Japan, die sjuggen hem op. En hij zegt nog uitroepen dat menselijk cultuurskat van Japan. Marten Salebrouwer is origami-kunster en hij komt gewoon uit Friesland. Marten heeft al van alles je op tafel. De best ook al eventjes gewoon ompielen. Ja. Het zit kennelijk gewoon in de vingers. De kist er net mee ophouden. Maar in een kunstvorm die het in Japan en China zo groot is. Hoe kan een Nederlander, een Fries, eigenlijk een van de beste wezen? Hoe kan dat? Omdat het net vers is aan tradities. Oh. In Japan hebben ze vaak dat hebben we zo leert en dan doen we het net meer oors. En daar zit ik nog net aan vast. Dus ik heb volle meer vrijheid en creativiteit om mijn gang te gaan. Ja. Want hoe is het ontstaan bij jou? Ik ga, toen ik 21 was, had ik mijn rechtbrutsen. Ik ga meer dan 7 jaar bedlijn. En iemand hield me een origami boekje aan en zo ben ik begonnen. En toen vond ik 2 origami boeken. En toen dacht ik van, hé, dat moet volle meer wezen. En ik ben altijd wel creatief geweest en ik vond puzzels altijd leuk. En dit is eigenlijk een combinatie van puzzelen en iets meidje. En ik hier vrij snel mijn eerste eigen origami design. En dat is helemaal uit de hand. Ja, zeker, want laten we gewoon even een sprong maken. Op een bepaald stuit maken ze echt een geweldig kunstwerk leuk van kraanvogels. Toen uit één veld, toch? Of zo? Een kraanvogels uit 1 stuk papier. Ik had dat, ik weet niet of je hem dat op beeld hebt. Ja, daar kunnen we even zien letten. Daar hebben we een fotootje van. Is dit is deze? Prachtig. Ja, en dat is de section. Ja. En dat zijn 1000 kraanvogels uit 1 stuk papier. Ja, daar is nou hier dat is in het Japans, hè? Dat is een boekje. Als het erin komt, dat is het allerbelangrijkste, toch? In Japan? Nou, dat is van de Grutmasters. En dit is van de Origami Society. Okay. De grootste origami-vereniging in Japan. En er staan net volle mensen met 2 volle pagina's zien. Het is al de 3e keer in een IRT-tag dat dus instiert. En dan kennen alle mensen die origami toch en daar lid van binnen, die kennen die. Ja, want hoe groot is origami in Japan? Wat is het als het vergelijkt met Nederland? Die origami-vereniging is volle groter. Nee, maar ik bedoel meer, wij hebben in Nederland ook bepaalde gebroeken en kunstvormen. Maar wat is origami? Origami wordt vooral in het begin die in trobeen en ouderen, want de volwassen mensen die zijn al jaar aan het werk, dus die hadden eigenlijk geen tijd voor. En voor de meesten is het eigenlijk een hobby.
En het is begonnen met versieringen van tempels te maken. Ja. En ze maken bijvoorbeeld ook origami in het keizerlijk paleis. Ja, maar is het echt een hele belangrijke kunstvorm? Het is eigenlijk, dat is bij alle tradities hier in Friesland en Nederland, die gaan eigenlijk langzaam achteruit, want binnen het computer en tv aan het zien. En daarvoor denk ik dat het belangrijk is dat de band en de meesten weer in aanraking komen met vouwen, ja. Met vouwen. Nou, doe ze zelf even wat vouwen. Ik ken het eens een vlintuchtje, want ik pak deze er even bij. Dit is prachtig. Ja, dit zijn hele mooie ja, dit zijn al je ontwerpen nu het één stuk papier. Dit papier is speciaal van mij maken. Een Nederlander die al 34 jaar in Japan woont. Die is speciaal naar Japan gegaan om washi-papier te maken. En toen ik hem ontmoette, had hij nog nooit papier maken van origami. Nee. En toen had ik hem vragen van, hey, kies dit papier net volle tinner maken? Zodat ik dus mijn moeilijkere ontwerpen die ik tot dat moment net kon maken. Ja, wat maak je nou? Ik maak nou een kraanvogel. Een kraanvogel. En dat is binnen no time. Dat kennen wij dus nou even net, hè? En ken ik hoe dat net op muziekje. En wat het leuke is van de kraanvogel, die zit symbool voor vrede, leefde en gezondheid. En als die dus voor je makkest en die juist dan gunst, dan gun je die dat. Ja, ja. En wat ik ook het mooie vind van origami is dat het kost bijna niet. Nee. En dan kiest je iets meidje van in en dat juist dan. En meesken en band en ouderen ben hartstikke blij. Nou ja, ik viel al iets van de feestenissen ja, wie kreeg mij Henk, die zei van een liedse aandacht. Of dat is hard goed dien. Of even een complimentje. Of even aandacht van. En dat is zo belangrijk. Iedereen had een stukje waardering nodig. Iedereen had een stukje leven nodig. En ik denk, als dat helemaal net krijgt, ja, dan kiest dus soms dingen dwan die in die natuur binnen, maar toch dorst. Ja. En ik hoop je dus mensen te inspireren. En dat hoeft net origami te wezen. Want want ik wil eigenlijk even naar die situatie in Japan, de Wenstek. En daar bist een grote jongen, bist op televisie. Met 10 miljoen mensen zeggen daar optreden op televisie, maar die origami. Ja. En daar is ook een restaurant, een pannenkoekrestaurant, de Molen. Daar hebben we een paar beelden van. Dan moet je het zelf even vertellen. Nou, hier hebben we nog in het Japans. Ja. Vertel eens, wat je weer? Nou, mijn vrouw die hier altijd een droom om een cafeetje te beginnen. Maar pannenkoeken? Daar worden echt pannenkoeken geserveerd. Er zijn allerlei verschillende Nederlandse gerechten die we daar aanbieden. En waar ik dus origami les jou en origami tentoonstellingen ha. En waar zij ik orenactiviteiten ontwikkeld. Oh ja, hij is klaar. Wat het leuke is normaal sprutsen, dan maken ze een kraanvogel en die 6 del en dan is het klaar. Ja. Verleden jaar ben ik een uitgever Tjen kwam en die had mij gevraagd om een boekje te maken. En dat is dit boekje worden. Het is tweetalig, het is Droom voor Vrede. En het is alleen nog maar de kraanvogel. En als dan mijn moeilijke ontwerpen ben al uit één stuk papier zonder te knippen. Maar die ben veel te moeilijk voor 99% van de mensen. Maar hier ben al je ontwerpen gebaseerd op mijn ontwerpen uit één stuk papier, maar dan uit meerdere papiertjes die is in elkaar limest. Dus dan kiest in principe eigenlijk al je ontwerpen meidje. En dat is het verschil als het alleen nog een vogeltje vouwt, of dan maak je meer vogeltjes, dan krijg je meer ervaring bij het vouwen, maar kiest het in elkaar limje en dan maak je het in eigen ontwerpen. Okay. En dus dan kiest bijvoorbeeld. Ja, we kunnen nog wel oeren, maar Hast een grutte. Ja, zet hem er nog op. Ja. En dan limmen die zijn in elkaar. En zo zijn er honderden verschillende mogelijkheden. Ja. Nou, hartstikke bedankt voor die uitles en voor de mini-cursus origami. Zet hem op, haast we naar Japan en treed maar op en maak je het maar grutte. En Fries in Japan. Bedankt heren voor je komst naar de studio. Voor mensen die het leuk vinden, in het Fries Museum is een hele lietse expositie. En daar kun je mensen het boekje kijken. Oké, fantastisch. Dat is nog heel mooi zo. Dit wie bent. Bij deze, ik wens je nog een hele mooie junta. En tot morgen. Ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. En morgen Bient hebben we het oeral van de klassieke muziek. Het Oranje Woud Festival. Leuk. Morgen maar even zien.